gelukkig waren er 4000 fans die er wel in geloofden. Maar wat ik ermee wil zeggen, wij geloofden erin. Het team geloofde erin. En ja, dan zijn er ook nog een aantal sceptisch. En dat begrijp ik ook, want het is ongelooflijk lang geleden dat een Nederlandse ploeg dit heeft laten zien in Europa. Maar het begint altijd met geloof. En ik denk in Nederland mogen we trots zijn van de voetbalstijl, het avontuurlijke. En ik denk dat we dat vandaag op dit toneel ook hebben laten zien. Karim, s'il vous plaît. Fastidiados también porque nos vamos de nuestra competición, ¿no? Donde hemos sido los reyes durante mucho tiempo, sabiendo lo difícil que era, pero bueno, como te digo, creo que el equipo está ahora mismo hundido, lógicamente, porque sabemos que no nos jugamos nada a estas alturas, pero bueno, somos hombres y hay que estar en las buenas y en las malas.